Ik ben op zoek naar twee zusters, Dukke Temming en Imi Steenekes. Omdat zij haar zuster Tiete Steenekes al jaren verzorgen. De redactie kreeg het tiental reacties uit de hele provincie. Verslagjouwers Geert van Thun en Joline Dalstra wien van de morgen van 6 uur op een paard om de lokeren te verrassen met Omroep Linsje. Het is lintjesregen, Joert. Wist je dat? Nee. Liek als de zusters Dukke Temming en Imi Steenekes. Ze winnen nomineerd door haar dochter en tante Sisser, omdat ze al jaren met een soort leefde voor haar zuster Tiete Steenekes zwaagje. Tiete had te krijgen met een bijzondere vorm van Alzheimer. En dan is het om mij de eer om je met Omroep Friesland Linsje op te spelen. Oké. Nou, dat is toch fijn, hè? Ja. Het is even nog in tocht. Nou, dat was een heleboel. Dat is een heleboel, maar dit is heel mooi. Ja. En vast. Zo. Naast de zusters kregen onder andere alle verpleegkundigen van de afdeling oncologie in ziekenhuis Nijsmellingen in Drachten een Omroep Linsje. En Jan en Tiete IJsma van Broeksterwoud waren vaart droegen dat ze er altijd voor oren binnen zonder dat ze daar wat van waarom willen.